Intro, en het was Vlaams en we weer bij hun stuk, of een entree. Ja, gasten, Stefan komt bij een nieuwe vlog weer. En ja, vandaag gaan we hier dat origineel sturen, want hij is een auto. Kijk, daar is het, dat kan het. Ik weet niet hoe het gaat kunnen zien, maar goed wat, kijk dat ik het doet. Ja, we houden dat ik er om toeven naar een steur, een sportsteur. En kijk hier, zijn Brentje is hier ook met zijn fauteuren. En ja, dat steur houden we er ook om het over naar een sportsteur. Ja, het zal wel wezen. Wat kent wel het ligt wel zijn QSP-steur. Oh ja, dat was chic zijn. Lekker in de rally, gasten. Juist lekker in de rally. Ja. Kijk hier, gasten. Eerst moet dat stekje, hup eruit en toen die botten lossen, hup eraf en hup dat nieuwe steur erop. Dat klinkt wel ongemakkelijk, maar op dat juist een beetje meer dit. Oh ja, met een kapel er ook naar een filmpje. En dan moest er aan zagen en doen. Een filmpje van een olveuren. En ik heb een filmpje zien en 2 minuten was gearrangeerd. Dus ja, want we zien hoe dat afloopt, ja. Kijk zelfs, kijk, ik gezien, moet hier een verzette tussen steken. En hier ook, en toen. Woe! Helaas, kijk die rol in mijn hand. En ja, en toen, dat lossen, ik zie dat die al zitten, dat komt heel haast in orde. Kijk, hier zit een mechaniek uit wat ik kan arrangeren, hè. Pas op van je neus, hè. Dat zit lekker vaster dan bij ik, hè. Pas op van de airbag, hè. Dit er niet in zit. Ah. Wat dan? Wow. Tegen zijn hoor dit? Ja. En je bloedneuzen? Ja. Sava matje? Sava? Ja. We gaan dat steur hier een keer lossen, gasten. Juist weet het niet aan welke kant dat ik moet draaien. Pijn dat dat hier aanspannen gaat zijn. Ja. Oh, we kennen er vele van eigenlijk. Nee, dat is aanspannen, hè. Dingen. We zitten hier al in de pataten, ja. Ja, maar dat redelijk spannend, hè. Ja. Dat is misschien wel best dat dat redelijk spant, maar... Dat je er redelijk moet aan trekken ook. Ga ik dat steurslot niet breken? Wat nou hier? Ah, mijn ellebogen. Menslief, met een handwring. Ah, wat is los, gasten? Vindt dat, moet een beetje veel draaien hier. En hier zei niet heel haas los. Oh, je wilt? Dan moet je... Maar pijn dat dat heel los is? Oh nee, nog niet. Ja, en nu moet ik even recht naar je sturen. Nu moet ik eerst mijn contact een beetje aanleggen. Eigenlijk tot dat het los is. Maar die botten zit. Voilà, eerst los. Eerst los. En nu moet Gasten, ik heb mijn steur in mijn hand. Hey. Oh, ik koud was het nu weer. Zoals dat een slim spel is, hè. Een smart rakje. Je weet je dan nog. Kan ik die boet hier al houden? Ja, ik kan dat niet met mijn vingers. Oh. Draai de kerm eraf van je rakje. Ga je dat ook gezien in het filmpje? Ja, ik wel, hè. Ja? Ik zei, ik ga niet heel slim doen. En hoppetas. En hopla. Ja, dan ben je tegen je neus, hè. Oh, het voelt er alweer al te goed. Hallo? Hallo? Hey, ik stond een beetje verkeerd, maar tutter nu nog aan, mijn gasten. Ja, eigenlijk marcheert in tutter. Dat is een... We hebben hier wel niet geen kabeltjes. Ah, nu versta ik het. Ja, ding uit. Ja, het is aan de andere kant, hè. Oh. Oh, eigen is slimmer, je bot niet tegen de hand wringen. Toen nu in eigen heb ik gehad. Dat is eigenlijk gewoon precies hetzelfde als bij ik, hè. Kijk, oh, je is slimmer. En hij gaat... Ja, slimmer, maar ik ging hem 3 dagen verder. Ah, doe me, pees dat het is dan een kreeg. Oei, dat zit lekker zo te wiebelen van jou. Oh, die botten zitten er nog in, hè. Oh, ja, maar je zit nog niet los. Wat, doe dat even. Als voor het ook aan tegen me raapent en ook eerst wat te zien. Ja, je kunt er een filmpje maken. Veel. Hoe het moet en hoe het niet moet. Ja. Ja, fuck. Oh, ja. Een fel en het was Vlaams is dat eigenlijk gewoon een blunder. Ja. Wacht, gewoon als opkie. Dat zit lekker vast, hè, van jou. Ja, nee. Dat zit niet vast. Hou dat hier een toertje gereden. Maar gaan hem hier nog tegen me rapen, hè? Maar, moet daar niet mee zitten. Moet je mijn helm hebben. Ah ja. God, die ding moet naar. Sta je sleurslot dan? Dus... Van één dingen. Matje, Ja. je moet je steurslot afleggen, hè? Kijk. Ik heb dat alvast nog gezegd, hè. En toch zit hij hier aan te sleuren met zijn steurslot nog aan. Hoe is het mogelijk? Allee, kom. Je hand. Ah. Voilà.
Wacht, maar eerst moet mijn sleutel zitten. Ah, kijk, de eerste sleutels gevonden, hè. Hopla, het gaat voor Dat is niet. toch eigenlijk grappig, hè? Grappen. Tutter de keer. Mag dat je snakker hè? Nee, maar het is al zo dat je moet... Een tutter gaat al zijn nog. Kijk, de carrière ligt in een hele hoop toe op de grond. Ja, gasten. Met een kaart geluid en luid uit voordat die rommel uit te zoeken dat dat marcheert. Ja, die tutter. Lawaai maar. Hela, er is 3 mensen lopen. Kijk naar hier. En dat is... Ja, gasten, de tutter marcheert al eens nog, hè. Brrr, mijn oren zijn raar. Dus we hebben hier dat rommel uitgezocht hoe dat marcheert. En ja, blijkbaar ja, marcheert het. Ja, juste of niet juste? Waarom is hij in? Draai me weer in. Ja, je steurslot ligt niet aan. Ah ja, maar ja, fuck. Ah ja, maar vast eraf halen. Dat is naar Nu rechts. zijn, nu zijn. Dat is naar rechts. Oei. Juist. Juist. Spannen. Ja, dat is gasten met een momentsleutel, hè. Zo. Tjik, tjik, zegt dat toen, hè. Ja, hier, en dat is hier de steur dat we hier gaan gebruiken, hè. Kijk, ik kan hier zijn. Dat dat niet chic is. Ah, dat is een select, maar hier, kijk, wat je er kan zien, gasten. Dat hier in het midden, dat logo van QSP. Wou we er kijken voor te veranderen naar het logo van BMW. Ah ja, dat al veel chiquer is. Nee, we doen er niet met een QSP, maar met een BMW. Ja, ze is er weer heel gemist in die winkel. Ah, kijk hier, gasten. Een beetje vet aan de ringelen. Kijk hier dat ding is, hè. Jij ziet hier zijn boetjes aan het aanspannen. Ja, we zien het er al niet te goed. Ja, wij in de lucht wel, gasten. Maar wat dat is een andere vraag. Wat dat hem? Ah, hier ze, hier ze. Kijk gewoon, kijk. Maar ik heb de lucht aansteken, nee. Kun ik dat eens, hè. Hé, jij zal zijn boetjes aan het aanspannen. Oh, disco. We moeten juist nog een keer zijn contact aanleggen voor te kijken of het toch gaat blijven tutten of niet. Want ja, als je verkeerd aansluit of zo, of weet ik veel dat in elkaar zit. En gelijk contact dan, blijft dat spel gewoon tutten. Hé, tut. Ho, non-stop. Ja, dat is chic. Ik vind dat ook chic. Maar ja, pees dat we niet lang rondrijden en zo. Ach wel, eigenlijk. Totdat je tijd te liggen. Totdat je tijd er leeg is. Zou dat leeg kunnen? Kan dat leeg? Kan dat niet doen? Dat kan niet leeg, hè. En kijk, ik heb dat ook al mijn steur geïnstalleerd, gasten. Dat wat je er kunt zien, ik ben modern geweest, ik heb een Bluetooth steur gekocht. Ik vind dat eigenlijk veel chier. Kijk, ga ik een beetje ijsom. Dat is eigenlijk, ja, een draadloos stuur, gasten. Ja, een Bluetooth steur zeggen ze dat tegen. Ik vind dat eigenlijk veel chier. Oh, die bril dat neemt eraan, dat moet ik kijken, zie je hem sukken. En fysisch aanspannen en doen. Kijk, mag ik dan hier een keer proberen te filmen. Zie, dat is sukken. En fysisch aanspannen en doen. Oei, moest het een keer wel een scherp staan? Ah, daar is hij. En fysisch aanspannen en maar vindt dat. Ja, beter ook een Bluetooth steur gekocht. Inderdaad. Oh, gasten, testmoment. Wat contact aanleggen. Nou, het krijgen we. BAM! Hé, je tutter, duw ik een tutter? Ja, gasten. Een tutter werkt alleen maar als je een tutter duwt. Dat is eigenlijk een beetje zo dat het moet, hè. En, zit dat goed? Oh, Ja, die rustig, stoel zit rustig, stief mooi eigenlijk. Rustig. Echt. En, zie je er content van of we moeten weer dragen? Ja. Stek je vinger in zijn gat. En dan zo moet je dat steuren, hè. Oh. Bam. Dat was chic, ja, maar. Ja, en nu moeten we nog meer steur installeren, want ja, dat Bluetooth steur, ik ben er eigenlijk niet zo heel content van, ik ga toch ook zo'n steur steken. Kijk. Hela gasten, kun ik er hier zijn? We gaan dat steur hier aanspannen. Hopla. Juist maar dat mijn speelde niet of ja. En dat is een momentsleutel, dat staat insteld, heb 62 momenten. Overlaatst belde ik naar de bandcentrale voor te vragen hoeveel dat mijn zand moest aanspannen. En ik vraag naar meisje dat. Ik zei ja, op wat moment span je er aan? Ah ja, zegt ze, dat is niet moeilijk, op het laatste moment. Ik zei ja, zo ik heb een twin aan de lijn die de baan aanspant. Ah ja, zegt ze. En toen heeft ze me verteld, heb 130. Ah, heb je dat hoort? Jack. Dat is nu het juiste moment voor je steur aan te spannen. Zeg. Ja, dat stond al zo in het boekje, gewoon dat we zien dat dat goed is of niet. Hè. Ja. Kijk zeg gasten, wij hebben er eigenlijk ook een quick release. Hè. Dat is een steur, dat zit er zo op. En toen, ja laat me een tuttervolt er weer uit. Testen weer dat. Ja, het ding is nu, mijn tutter is aangesloten. Ik ga hem een keer uit voor testen zetten. Dan weer wat meer naar vooruit.
En nu kan dat hier allemaal momenten bij tutten, hè. Moet nu wel tutten. Ik ga kijken duwen, ja, gasten. Ja, maar je zit nog niet tegen de sleepring, hè. Ja. Dingen. Je tuttert. Dat is niet ooit, hè. Gasten, we zitten nu in de pataten. Hey, kun ik er hier zijn, gasten? Dat als je er al dik vet in orde komt, moet je juist ook nog, met een maat van eens, de boetjes aanspannen. Ja, ik kan dat wel weer aanpelen, want nu... Oh, nu zou ik daar zeker niet vertrouwen voor mee te doen. Allee, ik ga die boot aanspannen. En ja, we gaan er toen een keer een testritje mee doen. Hè. Pees dat we een testritje aan doen met Brent in de auto. Dan kijk ik mee ben, dat ik dat kunnen filmen. Hè. Ja, ja, van eens staat er. Hey, gasten, alle twee onze steuren zijn geïnstalleerd. Hè. Moet hier kijken. Dat is hier van de minste. Ah ja, wacht, ik ga hier een keer leggen met een telefoon leggen. Hupla. Kijk, ik weet niet of dat hier schoon nog kan zien, maar mijn steur zit erin. En het steur van Brentje zit er van eens ook op. Ah, hier zit, dat is hier Jackie den Dax, weet je wel nog. En hier zit, kijk er hier zit. Het is toch juist nog hier, dat stek, dat we gaan vervangen naar een BMW logo, dat al veel beter en veel seconder zijn. Oei oei oei. Ja, ja, oh, met een camera is het moeilijk. Hier is wat momentje tip me. Hallo. Ja. Ah, nu zeg ik. Dus dat QSP-logo gaan we veranderen naar een BMW-logo, dat al veel beter zijn, die gasten. Kijk er hier zijn, gasten. Brentje is wel een trainen met zijn nieuwe steur. Hey. En ik heb voor alle zekerheid mijn naam gedaan. Juist lekker in de achterrally, links aan 50, trek maar aan de flip, hé. Hey gasten, dat is nog een beetje ziek, hè. Kijk zeg, ja, juist dat QSP-logo moet echt nog veranderen, hè. Ja, ik zeg dat vast, mijn camera een heel zwart momentje. Scherp staan, niet scherp staan, scherp staan, niet scherp staan. Weet je, zelfs dat we weer een ogen open toe, open toe, open toe. Je doet dat toch niet? Allee, jongens, toch, ik kan onder zijn voeten geven, hè. Ja, dat daar, hè. Ja, moet ik hier co-piloot spelen ook, was het overheen. Die zijn wel de co-piloot, hè. En de mensen kijken al zo raar naar mij. Hoi. Kijk er hier zijn gasten, zijn machinist staat hier. Ja, ik heb hem niet mee, ja, moest mee met hem mee van eens, ja. En kijk, dat is toch massa chic. Oh, dat is toch echt massa chic, allee. Hey, dat is toch een beest, jongen, moet dat doen. Ik weet dat ik met de demper toch gewoon de auto hou, want oh, dat is toch veel chiquer, hè. Brent heeft nog met zijn steur, hij zegt dat het echt heel geestig is, als zoveel korter en speelster en dingen, ja. Hij moet er nog meer in, maar ik ga het zeker nog laten weten. Oh, een beetje veel wind hier, als dat eerste is of niet. Ah, kijk er hier zijn, mijn machine staat hier, gasten, we gaan eens een keer filmen. Hey, dus ja, mijn hoofdstand met de rallyzaan erop. Er komt er dan een speciale coating cap. En kijk, dat is als dat niet chic is. Hey. Gewoon weg met een rallysteur. Oh, botten met de micro tegen de kappen. Hey, ik vind dat wel chic, hè. Oh, hier kan dat spel weer een beetje draaien. Dit is zelfs bij deze, ja, hey, dat steur zit erop. Ik ga nu een kort testritje doen. Ik ga ook een klein testritje doen. Ik vind dat stief eerste voor mijn train. Iets gescheester dan met originele steur. Dus ja, het is zeker de moeite waard geweest. Allee, goed, spat. Stefan, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer, gasten. Ja,